Goedemorgen jongens, 10:55, begin november. We hebben hier KTM staan, een KTM, de 950 Adventure, dus de 59. Alle KTM's, 59, zijn allemaal carburateurs. 99 is injectie. EFI. Die jongen bracht die motor mee, hij zegt ik heb lek in de voorvorkpoten. Daar gaan we een nieuwe kering in doen, hij zegt mijn motor lekt ietsjes. Hij vond hem ook niet netjes stationair lopen. Ik zeg tegen hem, wat ik voor je ga doen is, ik leg de mensen heel duidelijk uit. Ik zeg, lekkage, kom bij de carburateur vandaan. Kan een leiding zijn die kapot is, wat dan ook. Maar het kan ook de carburateur zijn. Is de carburateur een keer uit elkaar geweest? Hij zegt, nee. Ik heb die carburateur eronder uitgehaald. Ik heb hem in de ultrasoonbad schoongemaakt. Ik heb hem echt goed schoongemaakt. Allerlei kanten netjes in elkaar gezet. Kijk, kom maar hier. Zie je het allemaal goed? Kijk, de accu is zwak. Wat gebeurt er? Dus kijk, zie je hem naar beneden lekken? Zie je lekkage beneden? Mm-hmm. Ja. Wat gebeurt er? Hij lekt hier. Dus eigenlijk bij de benzineslangen, die plugjes die gaan de carburateur in, daar lekt hij. Dus eigenlijk, dit heb ik eigenlijk nooit meer, maar ik heb vaker van deze carburateur schoongemaakt, heb ik ze schoongemaakt, heb ik ze in elkaar gezet. Rijden. Maar dit is eigenlijk een leerproces voor mij. Waarom? Eigenlijk nieuwe pakkingen en keringjes vervangen. Alle nieuwe pakkingen van de carburateur. Als ik nieuwe pakkingen had vervangen, had het niet geweest. Maar weet je wat het is? Het is een ik laat jullie even zien. Kijk. Een zakje met carburateur deeltjes, pakkingjes, dingetje en zo. Origineel van KTM. Kostte volgens mij €130. Zo'n ding. €130 is serieus geld. Dus daarvoor dacht ik heel vaak heb ik ze nooit vervangen. Waarom niet? Het was gewoon altijd goed. Maar dit keer bij deze, we hebben de motor in elkaar gezet. En zien we in één keer die lekt. Dus eigenlijk een stomme fout van mij. Ik had eigenlijk dit moeten bestellen. Maar dat weet je niet van tevoren dat dit gebeurt. Eigenlijk volgende keer als iemand zo'n carburateur los gaat maken en schoonmaken. Beter zo'n setje bestellen. En dat gelijk allemaal vervangen. Kijk, nou hebben we weer dubbel werk aan. We moeten weer helemaal losmaken. Maar we wouden. Dit heb ik eigenlijk nog nooit eerder meegemaakt, dat is nummer 1. En nummer 2, we willen zoveel geld besparen voor de klant. €130, man, dat is toch brutaal? Dat is gewoon brutaal duur. Superveel geld. Wat we nou gaan doen is, we moeten die tanken weer los, links en rechts. De carburateur er vanaf. Gelukkig kunnen we de carburateur op de zij leggen. En dan kunnen we even die pakkingen vangen, voor hem niet helemaal compleet los te maken. Dus jongens, als jullie zoiets gaan doen, beter even die pakkingjes bestellen erbij. En elkaar zitten gelijk goed, dan heb je geen dubbelwerk. Dus dat wil ik jullie even met jullie delen. Dus jongens, we gaan jullie verlaten. Adios.